Een totaal van 9 strafpunten voor Felice Esther, waarvan 5 voor tijd. We kijken nu naar Mondi Magali met Series d'Amour Z. Deuk je daar, doelpuntje ginder. Waarom nog wakker liggen? Eén telefoontje naar de Hills & Co. en je bent verzekerd van nodige bijstand en expertise. Vraag naar onze interessante gezinspakketten. En het voordelige jongerentarief voor zoon- of dochterlief. Bel ons 03 775 41 30. Verzekeringsmakelaars bij Hills & Co. Schoolstraat 19 in Welzijde. Kijk ook op verzekeringenbehiels.be. Wij maken het verschil in uw portemonnee. Digitale televisie van TV Vlaanderen, dat is genieten van de meeste zenders en van het grootste HD-aanbod in België. Dat alles aan de laagste prijs. TV Vlaanderen is overal in België beschikbaar en is ideaal voor zowel thuis, op de camping of in uw buitenverblijf. Meer informatie op tvvlaanderen.be. TV Vlaanderen, de meeste zenders, de laagste prijs. Reclame die wordt gehoord. Reclame die altijd scoort. Dat is reclame op Radio Beverland. Laat je niets wijsmaken en bel meteen het medium dat de hele dag bij je blijft. De hele dag door duizenden potentiële klanten wordt beluisterd. Radio Beverland 03 775 41 14. Dat is 03 775 41 14.